Een hele mooie rubriek met een heel sterk kopnummer in Herren 524. Herren is een hengst met veel jeugduitstraling. Een hengst die een hele sierlijke beleiding heeft, veel rasuitstraling heeft, beschikt over keihard beenwerk. Herren stapt goed en draaft met veel souplesse. En wat ook heel mooi is, dat hij heel mooi op eigen benen draaft. Herren 524. Op de tweede plek Hilbrand 525. Een hele imposante hengst die heel royaal is in de rasuitstraling. Een langgeleide hengst met een mooie voorhand die ruim en resoluut stapt. In draf veel ruimte laat zien in zijn draf. Hilbrand 525. En we nodigen Herren en Hilbrand uit voor de kampioenskeuring.